Goedemiddag allemaal. Welkom op alweer een webinar van Alimar. De webinar van vandaag gaat, als de technologie het juist doet, over het Delta-model. Vaardigheden voor jurist van de toekomst. Het Delta-model is eigenlijk een opvolger van een vroeger model dat bestond, het model van de T-shaped lawyer. Er is een nieuw model gekomen dat vorig jaar werd ontwikkeld door een aantal proffen aan Amerikaanse universiteiten vooral. En daar rekening houden met een aantal nieuwe evoluties. En het leek me nuttig om dat kort voor te stellen en wat dat dan eigenlijk zou kunnen betekenen voor opleidingen van juristen, zowel aan rechtenopleidingen als aan permanente vorming. We gaan het kort houden vandaag. Binnen 20 minuutjes zouden we gedaan moeten hebben. Het eerste punt is, wat is het Delta-model? En het tweede, hoe helpt het om de juiste opleidingen te kiezen? En daarna is er uiteraard tijd voor vragen, als jullie vragen zouden hebben. Ik ga de mensen die het model ontwikkeld hebben eventjes zelf het woord geven. En in een kort filmpje van 1,5 minuut en daarna nog een ander. Dus hier komt het. We're working on a new framework that helps lawyers and law students understand how law and technology can work together, a more holistic understanding of lawyering. We call this the Delta model. Our hope is for the Delta model to provide a guide and help lawyers navigate this changing landscape in the delivery of legal services. The Delta model in its most basic form is a triangle that's subdivided into 3 parts. The law, or the substantive legal knowledge and skills, the business and operations, or our ability to deliver these legal services, and our personal effectiveness skills, those skills that allow us to relate to our clients. Of course, there's no one-size-fits-all. Lawyers play many different roles in society, and so this framework has to be able to adjust to represent those varying roles. We do that by shifting the midpoint to represent differing degrees of depth and skill that an individual needs to have in any one of these areas, depending on the role that they play. Hopefully the lawyer is using some technology to enhance their services, but they should also be sitting with you to understand your unique situation and how these technological advances can best support you, while also recognizing the foundation of the legal profession as a profession that helps people. De professoren zijn eigenlijk samengekomen vanuit de wassen. Kijk, traditionele rechtenopleidingen zijn gebaseerd op heel veel rechtenvakken, een aantal algemenere vakken nog, maar eigenlijk heel weinig vakken die toelaten om ons beroep goed te doen. Behalve dan de juridische en een brede algemene vorming. Er zijn een heel aantal dingen, die vaardigheden die je ook moet hebben als je bijvoorbeeld een eigen kantoor start, als je een team gaat leiden, als je diensten gaat verlenen aan andere mensen. En die worden op dit moment niet aangeleerd. En daar is de vraag van hoe kunnen we dit oplossen? En de volgende film gaat daarover in detail. What is the Delta model? The Delta model is a competency model that represents the variety of different skills and attributes an individual must possess in order to be successful as a 21st century legal professional. We've chosen to use the simple image of a triangle to represent the 3 areas that we think are most crucial to creating that success. The base of the triangle represents the traditional notion of learning how to think like a lawyer and having deep understanding of the law. The right side of the triangle represents the growing importance that's being placed on understanding the business of law and legal operations. The left side of the triangle represents those personal effectiveness skills necessary for a lawyer to relate to and understand and even communicate with a client as well as our colleagues. The Delta model is built off the notion of a T-shaped attorney, a term that was coined in 2014 by Imani Smathers and gained significant attention in the past 5 years, and rightly so. It recognizes that a lawyer is not just about being a legal thinker and having a legal mind, but that we must also be effective in the delivery of our legal services. And in doing so, we have to not only have deep expertise and understanding the law, but we must also have an appreciation and understanding of related areas to our practice. Amani identified a number of different areas, including technology, data analytics, and process improvement, just to name a few.
We really liked this model because it recognized that lawyering is more than just thinking like a lawyer. But we also wanted to shine a brighter spotlight on the importance of skills related to emotional intelligence and communication. And so we put the T-shaped model on its side and added this third area of personal effectiveness skills. What we realized in doing so is that we've also created a model that's more dynamic and inclusive, because we can put a shifting midpoint into this triangle that can move depending on the varying depth of degree of skill that someone has to have, that depends on the position or the organization at which they work. So if someone graduates and moves into becoming a first-year associate in big law, they're going to have tons of resources at their fingertips and may not necessarily need to have a depth of skill in technology in order to provide their legal services. They'll have somebody who can help them with that. But if someone graduates and becomes a solo practitioner, having access to those technology skills and knowing how to use the new tools available to us to create more efficient delivery of legal services becomes imperative. But in addition, since the increased use and reliance of technology, the legal profession is also changing and new roles are being created. So we need a model that not only represents those competencies necessary to be a good lawyer, but also those competencies that are necessary to be successful in legal operations and to be a legal technologist or a legal solutions architect. And so by creating this shifting midpoint, we've inadvertently created a model that can represent all of those different positions. We simply shift the midpoint to better reflect the depth of skill that each of these positions needs. We'd like to tell you a lot more about the Delta model, and so we've created a few more videos below. We talk about why we think it's so important to have this more dynamic and inclusive model, as well as how we think that this model is going to positively impact our profession. In each of these videos, we'd like to hear from you. What do you think about this model? What makes sense to you? What doesn't make sense? Would anybody like to use it as a pilot and try it out as your organization's competency model, or maybe even as a basis for curriculum at your law school? Please comment below or contact us at the information that is provided on this website. Oké. Dus eigenlijk, een model heeft drie zijden. Eén, puur juridisch, hetgeen dat we allemaal geleerd hebben. Dan een business and operations zijde die gaat over projectmanagement, data-analyse, procesverbetering. Eigenlijk de zaken die je in een business school leert. En dan aan de andere kant de personal effectiveness, hetgeen dat we meestal soft skills noemen, over omgaan met mensen, communicatie, emotionele intelligentie, empathie, al die zaken, die eigenlijk op heel weinig momenten worden aangeleerd of benadrukt in een rechte opleiding of ook in permanente vorming. Zoals in het filmpje gezegd, er is een mogelijkheid om te gaan schuiven met die competenties om er eigenlijk een soort van piramide van te gaan maken, waarbij iemand die zijn stage begint en vooral heel veel juridische dingen aan het leren is, vooral heel hard de focus ligt op het juridische en iets minder op de andere twee. Maar bijvoorbeeld iemand die doorgroeit naar een leidinggevende rol, hier, de manager, teamleader, zou eigenlijk heel veel ondersteuning en aandacht moeten besteden aan die persoonlijke soft skills, wat eigenlijk zelden gebeurt. En iemand die eerder voor technologie gaat werken, zou eigenlijk heel veel technologiekant of knowledge management of al die zaken, zou heel veel aandacht moeten besteden aan die business and operations kant. Dus afhankelijk van de functie kan je eigenlijk gaan kijken van welke opleiding heeft iemand nodig. Heeft hij in het begin vooral juridische opleiding en expertise, moet hij dat vooral opbouwen, of moet hij iets later in een carrière meer de soft skills gaan onderbouwen. En dan kom je eigenlijk bij de vraag van hoe ziet dat er dan uit? Want de rechtenopleidingen zijn nog vrij traditioneel. De permanente vorming opleidingen zijn heel dikwijls ook vrij traditioneel.
Dus de vraag is, hoe ziet dat er dan uit? Dan ben ik eens gaan kijken naar andere, bijvoorbeeld Suffolk University in Boston, die hebben een Legal Innovation programma, waar, denk ik, voor de sympathieke prijs van €3000 per vak je online vakken kan volgen, een Legal Technology Toolkit, The Business of Delivering Legal Services, gaat over werken met technologie, maar ook 21st century legal services, legal operations, was het hier ook bij design thinking, process improvement, legal project management. Dus eigenlijk allemaal zaken waar ik op dit moment niet het gevoel heb dat we die hier zouden kunnen leren, kan je op dit moment online gaan leren in het buitenland. Aan Queen's, de universiteit waar ik toevallig een tijdje geleerd heb, hebben ze een bijkomend diploma in Legal Services Management, ook voor opnieuw heel democratische prijzen van $1000 per vak. Het gaat over financial literacy, legal services business. Hoe bouw je een bedrijf uit? Projectmanagement opnieuw, de toekomst van legal practice. En dan werken met teams en managing people, waar opnieuw al die, eigenlijk zowel het business gedeelte als het soft skills gedeelte terugkomt in die opleidingen. Nog een andere opleiding in Toronto, waar ik misschien iets sneller over ga. En dan eigenlijk, wat fijn is om te zien, is dat vorig jaar deze zomer de Universiteit van Antwerpen een programma had voorzien, maar ik denk dat het niet is doorgegaan, waarbij dat ze ook vooral op het technologieaspect ingaan, principes van Python, leren programmeren, legal technologie, decision trees, algoritmes, opnieuw algoritmes, smart contracts en dan een beetje design thinking en opnieuw smart contracts. Dus waarbij de Universiteit Antwerpen samen met de Management School wel een aantal opleidingen gaat aanbieden die focussen op het technologiegedeelte. Maar daar stopt het volledig. Voorlopig denk ik misschien nog met de Bali's zelf, die ook wel een aantal opleidingen aanbieden in verband met die persoonlijke vaardigheden, met welzijn en ik denk dat er nu een is over time management en zo. Dus er zijn wel een aantal stappen die gezet worden. Maar de bedoeling van deze introductie was eigenlijk gewoon om te zeggen, kijk, er is een kader dat toelaat om te gaan kijken van welke opleidingen iemand in een bepaalde specifieke situatie nodig heeft. Voor het juridische is er heel veel aanbod, zowel in de juridische, de rechtenopleiding, als in de permanente vorming. En voor die business en operations en voor de soft skills is er eigenlijk heel weinig aanbod op dit ogenblik. En dat is de vraag van hoe kunnen we dat gaan doen, want zoals je ziet, die verschillende modellen hebben eigenlijk hele andere opleidingen nodig. En de vaststelling die ik daarbij heb gemaakt, terwijl ik daarover nadenk, was eigenlijk van die business and operations en soft skills, projectmanagement, data-analyse, zijn niet specifiek voor advocaten. Communicatie in een advocatenkantoor is niet fundamenteel anders dan in een ander bedrijf, in een IT-bedrijf. Data-analyse in een advocatenkantoor is niet fundamenteel anders dan in een ander bedrijf. En in tegendeel denk ik dat heel veel andere sectoren daar veel verder staan en dat ons vooruit kan helpen als advocatuur om naar die andere sectoren te kijken en daar eigenlijk ideeën te gaan opdoen, zorgen voor kruisbestuiving, nieuwe invalshoeken bekijken en met die ideeën uit andere sectoren aan de slag te gaan in onze sector. Want we moeten niet... Het juridische is heel specifiek, maar hetgeen dat daar rondhangt is eigenlijk helemaal niet zo specifiek. Wat we doen, we moeten daar niet het warm water opnieuw uitvinden. Dat was eigenlijk mijn korte toelichting voor vandaag. Ik ben braaf binnen de 15 minuten gebleven. En de vraag is, hebben jullie daar vragen of opmerkingen over? Het is vooral ook de bedoeling om een beetje feedback te krijgen op de ideeën. Ik ga er de opnames